Hoe willen je oud worden? In het toneelstuk Vroeger had je hofjes, wil je omzetten om daarover na te denken. Jou zo de bed is de deur, jou is de broek, jou kan je een kort niet bewassen. En we hebben op een trapje neerzetten aan de dood die dat er zo is het. Zolang ik het ken, moeten we elkaar helpen. Ik werk al een aantal jaren met senioren en eigenlijk met oud-amateur toneelspelers. En die willen heel graag wel toneel spelen, maar niet meer avondvullend. En op een gegeven moment was er een van de spelers die zei: kunnen we niet eens een keer een voorstelling maken die er echt toe doet? Met een thema die gewoon maatschappelijk gezien nu heel erg aan de orde is. Ja, of je wil een handelsstand. Nou, dat is toch aan de bak. Maar waarom gaan jullie dan niet gewoon samen wonen? Stellen, dan kunnen we nog een beetje voor elkaar passen. Dat is niet zo'n gek idee. Het ministerie van VWS heeft sinds 2 jaar een campagne gestart. Praat vandaag over morgen. En daarin worden mensen van boven de 55 aangemoedigd om na te denken over hun toekomst. En dan op 3 onderwerpen. Op hoe blijf je zo lang mogelijk fit en gezond, mentaal en fysiek. En hoe wil je je zorg ontvangen als je ouder wordt en zorgbehoevend bent. En hoe wil je wonen. Na de voorstelling weer de mogelijkheid om in gesprek te gaan over het thema hoe word je oud in je eigen dorp. De culturele commissie heeft dit van jou het georganiseerd en het ik regelen dat er na de tijd nationaal over napraat wordt koer. En wij vinden het als het ware belangrijk om daar gewoon bij te wijzen om daarover uit te denken. En dan vooral ook te zien van wat kunnen wij daarin betekenen. En komt er dan even wat naar voren tijdens zijn vragen rond? Ja, zeker. Zeker. Ja, we hebben hierachter lezen de documenten zeg maar, die daar geestald binnen. Daar zitten een heel soort vergelijkende dingen in die het voor u wel relevant binnen. Die het als speler heeft, zeg maar. Maar wij maar verder kennen om toch meer te budgetten nog voor het dorp. Zeg maar. Ja. Nou, het was een hele goede voorstelling, moet ik zeggen. Want we hebben nu de hofjes gezien. En wat je daar zag, kwam in de gesprekken weer helemaal terug.